Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Twee medewerkers van Dames Ship Repair zijn gisteren laat in de middag door een bedrijfsongeval om het leven gekomen. Het gaat om twee duikers die aan het werk waren onder een schip. Wat er precies is gebeurd moet nog worden onderzocht, maar een van de twee heeft tijdens het werk zijn hoofd hard gestoten en is daaraan overleden. De ander raakte in de problemen en is uiteindelijk door ambulancepersoneel gereanimeerd. Dat mocht helaas niet meer baten. Er is nog steeds oneenigheid tussen de Vereniging van Importeurs van Medicijnen en de SVB. Volgens de vereniging kan er een medicijntekort op Curaçao ontstaan. Maar volgens de SVB proberen ze nieuwe regels door te drukken, terwijl er vorige week een akkoord was over een nieuwe situatie. De SVB zegt dat het belangrijk is dat er op Curaçao bezuinigd wordt en ook de importeurs moeten daaraan bijdragen. Volgens oud-minister-president Ben Whiteman wordt er nog steeds te veel verdiend door commerciële bedrijven in de gezondheidszorg. Wat hem betreft is het beter dat de overheid haar eigen apotheken opricht. Op die manier wordt er geen geld verkwist en kunnen de mensen op een goedkopere manier aan goede medicijnen komen. Aldus Ben Whiteman. Bombini at El Grill and El Mexicano Restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill sundae, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Está dulce. Jacinta Constantia neemt afscheid van de Curaçaose politiek. In 2021 zal ze niet op de lijst van de MFK komen te staan. Dat maakte ze gisteren bekend. Constantia speelde de afgelopen 18 jaar een rol in de Curaçaose politiek. Tussen 2010 en 2012 was ze minister van Volksgezondheid. Onlangs werd ze in hoge beroep veroordeeld wegens fraude in die periode. Dat is echter geen juridische reden om niet mee te doen aan komende verkiezingen. Maar Constantia zelf zegt dat het genoeg is geweest en bedankt de Curaçaose bevolking voor haar steun in de afgelopen 18 jaar. Een 43-jarige ondernemer is gisteren wegens oplichting veroordeeld tot 10 maanden gevangenisstraf, waarvan 5 voorwaardelijk. Ook heeft de man een proeftijd van 3 jaar gekregen. Volgens de rechter is het bewezen dat hij geld aannam van klanten om daarvoor keukenkastjes te leveren. Het geld stak hij in zijn zak, de keukenkastjes kwamen er nooit. Het gaat om een bedrag van in totaal 80.000 gulden. Bonaire is op eigen verzoek een code oranje bestemming geworden. Dat betekent dat er op dit moment geen toeristen kunnen komen. Volgens de Nederlandse reisorganisatie Corendon betekent dit voor honderden Nederlandse toeristen dat hun reis moet worden omgeboekt. Ze gaan niet naar Bonaire, maar komen naar Curaçao, zo heeft Corendon bevestigd. Op die manier levert de nieuwe situatie op Bonaire meer toerisme voor Curaçao op. De Curaçaose regering heeft gisteren met 9 organisaties een akkoord ondertekend voor het onderhouden van sportvelden en sportfaciliteiten. Dat gebeurde door minister Eugène Ruggenaat en door minister Zita Jezus Leitu. De ondertekening was vanwege de coronamaatregelen op een andere manier georganiseerd en vond namelijk plaats via een zogenaamde drive-through. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.